Huissen is een stad waar altijd iets te beleven is. Gezellig winkelen of genieten in de restaurants of op de gezellige terrasjes. De nieuwste wijk Loopvelden bestaat uit 5 deelgebieden. Het Buiten, het Eiland, Tuindorp, Parkeiland en het Riet. De wijk Loopvelden biedt een grote diversiteit aan woningen van rij- en hoekwoningen, 201 kapwoningen, vrijstaande woningen en vrije kavels. Aan het grote looppark in de nieuwe wijk Loopvelden in Huissen ligt deelplan Het Riet. Hier vinden we een zestal 201 kapwoningen en een fraai uitzicht op het looppark en de statige Keizersallee. In Lekker Leven nemen we een kijkje bij de woningen die al zijn opgeleverd in dit deelplan. Jij bent een van de nieuwe bewoners hier in Het Riet in Loopvelden. Wanneer heb je de sleutel gekregen? De sleutel hebben wij gekregen in de tweede week van juli. En we zijn nu volop aan het klussen. We hebben gekozen ten eerste voor het plan Het Riet vanwege de locatie. We hebben aan de voortuin aan de voorkant hebben we vrij uitzicht. En verder hebben we achter een redelijk grote achtertuin. En we zijn toch vrij dicht bij het centrum nog en bij alle voorzieningen. Dus vandaar de keuze op deze woning. Ja, toen jullie het plan zagen, jullie waren gelijk verkocht. Ja, toen we het plan zagen, inderdaad, toen we het ontwerp van het huis zagen. Toch een beetje een karakteristieke uiterlijk van een wat grotere gevelsteen. Toen was ik eigenlijk direct verkocht. Later hebben we de locatie even wat beter bekeken en toen hebben we eigenlijk vrij snel kunnen beslissen om toch over te gaan verkopen. Ja. En kan je wat meer vertellen over deze wijk, Loopvelden? Loopvelden is een nieuwe wijk. Volgens mij zijn ze nu een jaar of 3 of 4 aan het bouwen. Redelijk gefaseerd. Er komen steeds plukjes met nieuwe woningen bij. En in het midden van de Loopvelden, daar zitten de voorzieningen. Daar zit een dokterspost, een apotheek, een basisschool, kinderdagopvang. Oké, alles bij de hand? Eigenlijk alles bij de hand, ja. In het hart van Loopvelden is een prachtig park aangelegd, het Looppark. Het Looppark is inmiddels voor een groot deel aangelegd en komt al helemaal tot leven. Het is een heerlijke plek om bijvoorbeeld te picknicken en te spelen. Straks is het Looppark in totaal 10 hectare groot. Ook de Blauwe Wig, een bijzondere uitloper van het Looppark, is een prachtige zone waar watervogels en vissen hun plek hebben gevonden. Met verschillende drijvende bruggetjes, een trekpontje en wandelpaden is het avontuur compleet. En zijn de verschillende eilandjes allemaal te bereiken. De Blauwe Wig is voor iedereen toegankelijk. Tot slot heeft Loopvelden aan de westkant een prachtig loofbos, het Zeegbos. Tegen de buurten Parkeiland en Tuindorp. Het Zeegbos grenst aan het grote recreatiepark Lingezegen. De groene toekomst van het gebied tussen Arnhem en Nijmegen. Lingezegen wordt een divers park van formaat met een oppervlakte van ruim 1500 hectare. Loopvelden biedt dus veel natuur waar je kunt fietsen, wandelen en heerlijk kunt genieten van de rust. Je hebt gekozen voor een 201 kapwoning. Ja. Kun je wat vertellen over de indeling? De indeling van oorsprong zat de keuken achter. Ja. En wij hebben gekozen voor een uitbouw, net als eigenlijk alle andere buren. Dat betekent dat het voor ons idee achter zou de keuken zo groot worden dat wij de keuken naar de voorkant van de woning hebben laten verplaatsen. Waardoor we een hele ruime kamer krijgen en dat we tuingericht kunnen wonen. We hebben een redelijk grote achtertuin en dat geeft toch een vrij gevoel. Boven hebben we een redelijk ruime oude slaapkamer met de ruimte om een grote inbouwkast te maken. Okay. En we hebben ook nog twee andere slaapkamers of hobbykamers, net als je ze wil, hoe je ze wil indelen. Verder hebben we op de verdieping de badkamer. En we hebben een hele grote zolder. Nu nog even zonder bestemming, maar daar kunnen we op zich ook nog wel mee. En de buurt, hebben jullie die ook al leren kennen? We hebben de bouwfonds heeft een kopersdag georganiseerd. Daarbij kregen wij voorlichting over het plan. Alle optanten en kopers. We hebben goed kennis gemaakt met alle buren, dus van alle verkochte woningen. Je hebt al heel snel contact via Facebook en e-mail en zo houden we elkaar op de hoogte. En we zijn deze week voor de eerste aan het klussen en we komen regelmatig bij elkaar langs. Ja. De eerste indruk is goed. De eerste indruk is goed, ja. Loopvelden,
waar wonen leven wordt. En jullie hebben fantastisch mooi uitzicht. Ja, dat is toch wel een van de voornaamste redenen waarom dat wij deze woning gekocht hebben. Bent u nieuwsgierig geworden? Kijk voor meer informatie op www.loovelden.nl.